De grote stenen waren broekt als fundering voor de Bonifatius Abdijkerk in Dokkum. In opdracht van het museum had ze al veiliggesteld en 5 daarvan bij de ingang van het museum plaatst. Ik heb hier een kleine scala meegenomen. Ze zijn heel zwaar. Hè? We hebben net een toerist laten proberen om er eentje op te tillen. Nou, dat ging dus voor geen meter, de kleinste. Maar die grote, er is één grote bijvoorbeeld, die is al 1,20 lang en heel zwaar, misschien wel 300 kilo zwaar. Het aantal dat er lag, daar kon je een hunebed van bouwen, maar dat is maar een fractie van wat er ooit gebruikt is voor de fundering van die abdijkerk. Want je moet je voorstellen, die grote stenen, er lagen er wel 3 boven elkaar als fundering. En die kerk was dus heel goed zeg maar gefundeerd. Ik heb het dan over zo'n 1050 en een tufstenen kerk. Maar de toren die er later bijgebouwd is niet. En dan heb je net als met een Sint-Vitus in Leeuwarden, in Oldenhoven. Daar gaat die hellen. Dus die was alleen maar gefundeerd door de stenen wat te laten uitkragen, maar niet op die grote keien. Dus dan zie je hoe belangrijk het is om het toch te doen. De Orenstien ligt het tijdelijk op een bouwterrein. De gemeente zal na de zomervakantie zien wat ze er maar doggen. Als het dan in opdracht laat, komen ze weer op de Dokkum een merk te staan. En al komt er de nieuwe ijsfontein. Ik vind dat de enige plek waar ze kunnen worden neergelegd is op de markt. En weliswaar is dat nu al een hele totaalplaatje. En dan zeggen sommige mensen van ja, moet je dat nou verstoren? Maar ik zeg, dit zijn de enige objecten, de tastbare, echte objecten uit 1050 die we hebben van die abdij. Dus die moet je daar tentoonstellen.